Goedenavond, dit is Zeeland Nu. We praten hierbij over het laatste Zeeuwse nieuws van deze zaterdag. Lucinda Brandt is vanmiddag in Hulst voor de tweede keer in haar carrière wereldkampioen veldrijden geworden. De 36-jarige renster uit Rotterdam won na een tweestrijd met deze Celine del Carmen Alvarado die het zilver pakte. Sherin van Androoy uit Capelle, die vrijdag nog wereldkampioen werd in de mixed relay, speelde geen rol van betekenis en werd negende. Op de tweede dag van het WK veldrijden in Hulst stonden duizenden toeschouwers op de vestingwallen. In het zonnetje maakten zij er één groot feest van. Proost, hè? Ja, het zand niet, zeggen ze bij ons. Hoe vindt u het weekend tot nu toe? Prachtig, prachtig. We zijn hier gisteren ook geweest. Gisteren was het echt heel rustig en we hadden hier kunnen verkennen in het terrein. En ik vind het weekend is goed. Het is goed weer. We hebben een pintje. Sure, cyclocross is the best sport in the world. I like everything in cyclocross. The ambience, the people, everything is good. Ik ben zelf ook nog coureur. Ik vind het fantastisch om zo door de modder te ploeteren, naar beneden te rijden, steilbergjes omhoog te rijden. Dus ja, ik denk dat het voor iedereen weggelegd is, maar ja, je moet wel een beetje met de fiets kunnen rijden, denk ik. Goed. Morgen staat er nog een hoogtepunt van het WK op het programma met de elite mannenwedstrijd. De grote favoriet daar is natuurlijk Mathieu van der Poel, die voor de 8e keer wereldkampioen kan worden. Succes! In Goes, Terneuzen, Tolen en Middelburg werden vandaag duizenden stekjes van bomen en struiken gratis uitgedeeld. Zogenaamde zaailingen. Op die manier krijgen ze een tweede kans. We vinden het belangrijk dat zaailingen die op plekken staan waar ze niet groot kunnen worden of weggemaaid worden langs het pad, dat die eigenlijk een tweede leven krijgen. Nou, die redden het niet omdat er te veel bij elkaar staan. En eigenlijk heeft Meer Bomen nu ontdekt dat als je die uitschept en tijdelijk in het winterseizoen opslaat en ze daarna uitdeelt, gratis, dat mensen heel erg bereid zijn om te vergroenen. Ik heb een heel lijstje meegekregen met de aalbes. Dus daar heb ik er 10 van meegekregen. En de winterlinden. En dan gaan we dit weekend kijken of we dat mooi in onze tuin kunnen plaatsen. We delen ze eigenlijk uit aan iedereen die zich ingeschreven heeft vandaag. Dus in Middelburg hebben zich 60 mensen ingeschreven. De bedoeling is wel dat we ze vandaag zoveel mogelijk uitdelen. En dat zijn dus allemaal boompjes en struikjes die anders vernietigd zouden worden of het niet gered zouden hebben. Dus daar is iedereen blij mee. Je krijgt een zeker mooi plekje in onze nieuwe tuin. Ja, zeker weten. Ik ben er blij mee en ik denk dat het goed is voor de natuur. En ja, ik denk een goed initiatief, ja. Mocht u vandaag gemist hebben, op 28 februari worden nog een keer gratis stekjes uitgedeeld. Vrienden in mijn omgeving noemen me al sinds ik 14 ben Beady. Dus ik dacht van hé, we gaan gewoon die kant op. Het wordt Beady en die koers gaan we varen. De Walcherse rapper Bas de Meijer maakt een nieuwe start. Hij gaat verder onder een nieuwe artiestennaam. Het wordt wat rustiger, wat relaxter. Ik parkeer de auto, regen valt op mijn dak. Ik doe mijn paraplu open als ik loop naar je graf. Aan de ene kant was dat wel een beetje spannend. Maar ik merkte eigenlijk na de aankondiging een paar weken geleden dat de aanvragen kwamen best wel binnenstromen. En daar was ik heel blij om. En ik heb ook een geweldige band achter me staan. Dus we gaan ook het festivalseizoen weer in. En ja, gek genoeg weten ze je dan toch wel te vinden gelukkig. Leven, blijf alles geven. Ik heb een hoop mooie dingen mogen doen, voornamelijk ook wel optredens, maar samenwerkingen met onder andere Pascal Jacobsen van Bluff. Ja, en ik hoop gewoon veel te gaan optreden. Ik kan er zomaar staan, maar ook verdwijnen aan de horizon. Kom altijd terug, ben nooit vertrokken met de noorderzon. Hecht waarde aan vandaag, ik weet niet of er een morgen komt. Is een nieuwe naam ook jezelf opnieuw uitvinden? Absoluut. En het voelt ook wel verfrissend, moet ik zeggen hoor. Dat ik krijg er zelf heel veel nieuwe energie van. En dat maakt het ook wel gewoon heel leuk. Leven, blijf alles geven. In het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk is een nieuwe tentoonstelling ingericht over de manieren van herdenken. De verhalen die wij binnen hebben gekregen maakt eigenlijk duidelijk hoe verschillend mensen herdenken. Sommige mensen willen het liefst op kleine schaal herdenken. Sommige mensen gaan het liefst naar een grote gezamenlijke
herdenking, een ceremonie. En andere mensen die hebben een klein object thuis waar ze op 1 februari toch een bepaald ritueel bij uitvoeren. En dat houdt dan eigenlijk heel klein en heel emotioneel. Jaap den Hollander uit Burghaamstede bijvoorbeeld. Elk jaar haalt hij op 1 februari zijn oude slee naar binnen. Dan pak ik 's morgens zo vroeg mogelijk, omdat de ramp 's morgens om 1 uur of 6, 7 plaatsvond. Dan pak ik mijn slee en daar zet ik een kaarsje op. Dan zie ik onze boerderij voor ons met het water. De weggespoelde en later teruggevonden slee brengt alle herinneringen weer boven. De ramp is me als kind helemaal blij gebleven, mijn leven lang. Dat ik heel kort na de ramp elke nacht van de ramp droomde. Elke nacht. En zelfs nu nog 1 keer per maand. De slee is nu te zien op de tentoonstelling in het Watersnoodmuseum in Ouderkerk. Net als vele andere persoonlijke herinneringen. Na de regen van afgelopen nacht was het vanochtend in eerste instantie nog grijs en bewolkt. En zagen we ook dat de wegen nog nat waren, hier in 's-Heerenhoek. En ook in Cats was wel duidelijk dat er een regengebied was gepasseerd. Want deze plassen getuigen van zo'n 2 tot 5 mm neerslag die er is gevallen. Maar in de loop van de ochtend werden er brede opklaringen aangevoerd en werd het vrij zonnig. Zoals hier in Vlissingen. Maar dat was eigenlijk in de hele provincie het geval. Ook hier zagen we een mooi uitzicht over de Westerschelde en scheen de zon toch behoorlijk flink. En dat kon ervoor zorgen dat het lokaal vandaag maar liefst 11 graden werd in Zeeuws-Vlaanderen en ook in Hulst. Vanavond en vannacht hebben we wisselend bewolkt weer, maar ook enkele opklaringen. Het is rustig en de temperatuur die zakt naar 3 tot 5 graden. En ook morgen krijgen we wel weer een aardige dag met de zon erbij. Het blijft overwegend droog op een enkel licht lokaal buitje na. En de temperaturen komen morgen te liggen tussen 8 en 9 of wellicht 10 graden. Komende week houden we het vrij zachte weer met maximumtemperaturen van 8 of 9 graden. Maar we hebben daarbij wel licht wisselvallig weer. Af en toe een enkele bui, soms ook wat zon en nu en dan een grijze dag met wat regen. En tot zover. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. En graag tot straks bij Zeeland de Week met het belangrijkste en opvallendste nieuws van de week op een rij.